De eerste 4 wedstrijden leverde Venray geen enkel punt op. Het kampt op dit moment ook met een waslijst aan afwezigen. Trainer Frans Koenen komt vandaag met de volgende 11 namen in een 5-3-2 formatie. Op doel Christian Vaudrijn. In de achterhoede Jesse Romme, Stijn Brinkman, Janne Peters, Roel Cornelissen en Aaron Fransen. Het middenveld vormen Stan Kirsten, broer Bram Kirsten en Jeroen Vullings. En voor de doelpunten moeten zorgen Nick Verstegen en Bram Wievermans in de voorhoede. Koploper Chevron start met de volgende 11 namen samengesteld door Jan van Dijk. Op doel Mark Vos. In de achterhoede Boyd Joosten, Roy Beas en Sven Meijers. Het middenveld zijn Bram Jacobs, Melvin Zende, Tijmen van Iersel en Daniel Meijer. En in de voorhoede staan Rodney Klinkenberg, Kevin Zende en Eloy Cox. Een lijst afwezigen, een andere samenstelling en het regent ook nog deze middag. In verre van ideale situatie voor de thuisploeg. Het zijn echter wel de gastheren die de eerste kans krijgen. Maar, mede door het natte veld, glijdt hier Nick Verstegen weg op het moment dat Bram Wievermans de bal breed legt. Een diepe bal op Stan Kirsten, die is op snelheid. Maar verdediger Sven Meijers legt hem neer. Binnen de 16 meter. Strafschop voor Venray en een gele kaart voor de verdediger. Bram Wievermans gaat achter de bal staan. Doelman Mark Vos zit er goed bij, maar Venray staat na maar liefst 4 minuten al op een 1-0 voorsprong. Een fijne droomstart voor Venray. Het lijkt erop dat de aanvallers van Venray beter om weten te gaan met de geboden omstandigheden als de verdedigers van Chevron. In deze fase zijn zij deze te slim en te snel af. Bram Wievermans geeft hier Nick Verstegen een goede kans. Hij is weliswaar wat moeilijk en hij gaat er dan ook niet in. Dan is het woord weer aan Nick Verstegen. De aanvaller heeft op snelheid zijn tegenstanders voorbij gespeeld. Deze weten toch terug te komen in duel. Maar hij behoudt het balbezit en plaatst de bal voorbij de doelman. Dan de eerste mogelijkheid voor Chevron. Brian Jacobs met de voorzet. Doelman Vaudrijn glijdt weg. Vervolgens weten Eloy Cox en Rodney Klinkenberg, in de vorige editie in Venray beide nog trefzeker, de voet niet tegen de bal te krijgen. Een vrije trap voor de bezoekers. Daniel Meijer heeft iets meer lengte dan Stan Kirsten en wint het duel. De verdediger van Chevron kopt de bal in het doel. Na 25 minuten is de stand weer gelijk. Die kansen niet maken, man. Ja. 3-4 goede kansen, man. Ja. Oma van 90 maakt het nog. Nadat Vaudrijn de bal wegbokst, ruimt Stan Kirsten op. De bal belandt echter precies in de voeten van de speler die net de hoekschop voor Chevron nam. Hij zet de bal weer in. Daniel Meijer staat daar wel goed op te letten en tikt eenvoudig Chevron naar een voorsprong. We zijn dan iets meer dan een half uur onderweg. Enkele minuten later moeten de bezoekers gedacht hebben naar een videoherhaling te staan kijken. De bal wordt ingebracht, hij wordt ook nu gemist en wederom Daniel Meijer bij de tweede paal om de bal binnen te werken. Na 35 minuten is het 1-3.
Meijer maakt als verdediger zo al 3 doelpunten deze middag. Venray wil wat terug doen en gaat in de aanval. Voorzet komt bij stand Kirsten. Poot Joosten haakt hem echter, maar arbiter Steve Jansen heeft er goed zicht op en hij ziet er geen reden om Venray een tweede strafschop te geven deze middag. Een volgende mogelijkheid. Aaron Frans een diepe bal vanaf de middenlijn op stand Kirsten. Thiem speelt zijn tegenstander en legt in de 16 de bal keurig breed. Jan Peters schat de bal echter net niet genoeg op waarde en plaatst de bal naast. Balverlies aan de zijlijn van Bram Vievermans. Een directe voorzet volgt van Melvin Zende. Frodijn roept los en pakt de bal in 2 instanties op fraaie wijze voordat Klinkenberg gevaarlijk kan worden. De ruststand is derhalve 1-3. Vol goede moed probeert Venray in de tweede helft er weer een wedstrijd van te maken. Een fraaie bochtbal van Nick Verstegen mist hier echter wat fortuin. De bal belandt achter doelman Mark Vos op de paal. Hattrickman Meijer valt in de 16. Hij denkt aan een strafschop. Zijn ploeggenoten voetballen verder en verleggen het spel naar de andere zijde van het veld. Vanuit daaruit volgt een voorzet. Eloy Cox kopt. Voetrijnen met de redding, maar de rebound is voor spits Rodney Klinkenberg een kans die hem niet moet geven. Na een uur spelen vergroot Zevermond de marge tot 3 en is de stand 1-4. Iets te gemakkelijk balverlies bij Jesse Romme van Venray. Kevin Zende stuurt vervolgens Klinkenberg de ruimte in. Die ziet op rechts de ingevallen Leroy Eerlingen. Hij speelt hem aan en de invaller heeft een puikenactie in huis. Hij tilt op fraaie wijze de stand naar 1-5. Een verschil van 4 treffers vandaag op het scorebord. Venray probeert daar nog wat aan te doen. Direct na de aftrap is hier een kans voor stand Kirsten. Een goede save van de doelman en vervolgens weet ook invaller Timo van der Voort niet te scoren. Met deze tussenstand valt al weinig eer meer te behalen. Maar voor de jonge talenten uit de onder 19, Sim van Bergen en Tim Jeuken, is het deze middag er toch een om niet te vergeten. Zij maken met een kleine 10 minuten nog te spelen hun debuut in Venray 1 en mogen aan het grotere werk ruiken. De wedstrijd loopt op zijn eind als Bram Kirsten hier de doelman nog eenmaal test. Het zat Venray deze middag, met name in de eerste helft, niet mee in de afronding. Zevermond wist wel voldoende te scoren en neemt zo de punten mee naar huis. Volgende week gaat Venray op bezoek bij SSS 18, wat ook puntloos is. Een belangrijke clash als het gaat om de onderste regionen. Stijn Brinkman, aanvoerder van Venray 1, staat hier na de nederlaag tegen Zevermond 1-5. Duidelijke cijfers? Ja, op papier wel duidelijke cijfers. Ik denk dat het dan een beetje onterecht is, 5-1. Ja, als je 5 verliest natuurlijk altijd terecht, maar ik bedoel meer van ja, een beetje geflatteerd, dat wel. Ja. Ja, ik denk de kansenverhouding misschien wel andersom was. Ja, ik denk dat wij meer kansen hebben gecreëerd. Maar ja, dat weet je van tevoren, dat het een kwaliteit is, dat ze veel ja, de kansen die ze krijgen, dat ze die snel afmaken. Ja, dat zag je vandaag ook. Ik denk dat ze inderdaad minder kansen dan ons hebben gekregen, maar wel 5 gescoord. En wij maar eentje. Ik denk dat we goed begonnen. Zeker de eerste 20 minuten. Flink wat kansen gehad, die we dan net niet ingaan. Wat wel vaker het geval is bij ons dit seizoen. En zij, een klein kansje is een goal. En dat zie je, na onze 1-0 zie je dat gebeuren. En dan kom je eigenlijk bij 3 dezelfde momenten loop je achter de feiten aan. Dan sta je 3 en achter. Ja, die 3 momenten gingen inderdaad vrijwel in de identieke standaard situatie. Dat is dan zonder dat die ballen er zo makkelijk in gaan. Ja, natuurlijk sta je dan ook niet helemaal goed. Maar
het zit op dat moment ook wel een beetje tegen dat alles via de kluts eigenlijk de goal inrolt. En die pech hebben we op dit moment. En het is natuurlijk niet alleen pech, we staan nog niet helemaal goed. Maar ik denk dat we op dit moment ook wel een beetje pech hebben af en toe. En ja, dat moet wel echt verandering in de aankomende tijd. Hè. Aan de bal allemaal leuk en aardig, maar we moeten kans creëren en uiteindelijk ook scoren. En dat gebeurt niet. Ja. Valt het dan ook een beetje weg te schrijven aan het feit dat je 7 geblesseerde spelers hebt op het moment? Of eigenlijk 8 denk ik zelfs. Ja, ik denk dat dat er wel mee heeft te maken natuurlijk, want we moeten puzzelen. En spelers staan op posities wat ze niet gewend zijn normaal. We moeten schuiven. En ik denk als iedereen fit is en we spelen met de beste 11... dan zouden we wel naar beter zijn dan nu. Ja, ik denk dat het ook normaal is. Ja. Ik ben flexibel. Ja, en dan volgende week tegen Overloon. Dat is je oude club, zei je net. Ik ben benieuwd hoe de wedstrijd wordt. Kun je natuurlijk nooit van tevoren zeggen. Maar het is wel Overloon tegen Venray. Het is toch wel een bijzondere wedstrijd. Zeker voor mij en Koen. Maar ook voor Overloon zelf. Het is leuk om die jongens weer tegen te komen. En ik ben benieuwd hoe de wedstrijd gaat lopen. Net als zij, 0 punten, net als ons. Dus die wedstrijd moeten we gaan oppikken en die wedstrijd proberen te winnen. Maar dat wordt ook lastig, ja, zeker.